Het heeft toch ook een soort bepaalde status als Limburger. In één gemeente van Nederlands-Limburg heeft de PVV niet gewonnen. En daar sta ik nu, in Mook en Middelaar, de gemeente die het verst ligt van Limburg bij ons. In alle andere gemeenten van Nederlands-Limburg heeft de PVV van Geert Wilders gewonnen. Maar hier is de partij van Wilders slechts vierde. Dit jaar won hier D66 en opvallend ook 2 jaar geleden won hier niet PVV, maar GroenLinks. Maar waarom stemt deze gemeente zo anders dan de rest van Nederlands-Limburg? Ik zou gokken omdat het ook een klein beetje in Gelderland ligt. Of omdat we daar zo dichtbij liggen. Vanuit die Nijmeegse invloed en behoorlijk linkse stad met een Radboud Universiteit, ziekenhuizen, veel werkgelegenheid, wonen hier ook veel mensen die stemmen op die linkse partijen. Nou ja, wij zijn vooral op Nijmegen gericht en ik denk dat wij toch net even minder Limburg nog zijn dan de rest van Limburg. En daarmee wat linkser georiënteerd, denk ik. Net als Nijmegen. Maar voelen jullie je wel Limburger? Ja, ik voel me toch wel Limburger eigenlijk. Ja. Het is ook wel leuk om te zeggen dat je in Limburg woont. Het heeft toch ook een soort bepaalde status als Limburger. Mensen hebben er toch altijd een leuk vrolijk beeld bij, heb ik het idee. Ja, de vrolijke Limburger. Precies. Er zijn erg veel mensen die zich ook wel Limburg voelen. Al worden we vaak niet meegenomen in het Limburgse. Dan liggen we erg ver weg van Maastricht, maar we zijn zeker Limburg.